David Garcia. Ja. 15 seconden nog voor Vogt. De dansende Contador weer mee. Frank Schleck al even elegant onmiddellijk in de reactie. Lopez Garcia, een van de ontdekkingen van Parijs-Nice van 3 jaar geleden. Montfort hier in de problemen? Ja, Montfort hangt er wat achteraan. Contador. En is dat niet de definitieve? Nee. De Spanjaarden blijven uitstekend riposteren. En ook Frank Schleck. Dat is geruststellend wat hij doet. Ja, Lopez Garcia is ook goed hoor. Nog eens de handjes boven het stuur zetten. Evans met de reactie. Cadel Evans tegen het boordje. Met Chavanel daar in het wiel. Je ziet zeildraaiers wachten, hè. Ik denk dat hij beter kan. Maar dat hij voorlopig nog niet mag. David Lopez Garcia heeft zichzelf een beetje overschat. Die wil de indruk maken. Of Moinard, dat kan ook. Dat hopen we straks vast te stellen. Het gaat een beetje beter met Kolop. Op de macht niet. Weg. Van op de kop. Met een grotere versnelling dan Schleck. En echt kapot maken op die manier. En hij heeft het gezien nu. Verschrikkelijk frustrerend. Hij is niet uit zijn zadel gekomen om de beslissende demarrage te plaatsen. Dit is echt indrukwekkend. De beste coureur ter wereld rijdt hier. Alberto Contador. De beste rouleur en de beste grimpeur. Luis Leon Sanchez, die van zichzelf weet dat hij niet in die val mag trappen en brutaal mag antwoorden. Hier is Chavanel. En dan houdt hij weer wat in. Dat is allemaal in het voordeel van deze vogel. Ze volgden op 51 seconden. Schleck en Luis Leon. En hij gaat nog wat recht op die pedalen lopen. ROP-training heet dat dan. Recht op de pedalen. En hij kan dat volhouden zolang hij wil. Ik hoop dat ze zo verstandig zijn om hem straks aan de ketting te leggen. Want hij is al enorm goed vroeg in het seizoen. Chavanel volgt nu op 1.29. Dus het groepje zeildraaiers is dat hij nog altijd maar 26 is. Hier is Moreau. Moreau komt met de Cazar, meen ik, aansluiten bij Chavanel op een kilometer van het einde. 1.38 was het verschil met zeildraaiers. 1.42 met Chavanel op Contador. Contador, die, er is mij al opgevallen in deze klim, voor een groter verzet gekozen heeft dan doorgaans. Ja. Al een paar keer gezegd. Het is ook een klim die dat vraagt. Hè? Anders maak je geen snelheid genoeg. Of heeft hij meer gepowerd de voorbije winter? Kijk, 1.38 op Chavanel. Het was meer zelfs, het was 1.42. Maar we gaan het zo meteen aan de streep wel zien. En daar komen nog eens 10 seconden bij. Dat gaat naar 2 minuten. Hij wint de tijdrit van 9 kilometer en 300 meter. Dat was een verrassende opener. En hij wint ook in een aankomst boven in Parijs-Nice. Dan ga je zonder ongelukken eindwinnaar worden van Parijs-Nice. En hier komt het schot. Paf, c'est le meilleur. Alberto Contador is de beste. Voor wie dan? Oh, Talansky, the race leader, has decided I'm going to put it in a bigger gear and make Richie Port suffer here. Lopez, well, he's done his bit. He can't do anything more now. And Talansky's gone off after Scarponi. He sees that the time is right. Scarponi's just got to go straight out the back door. Talansky and Port, these are the two men, and the man chasing is Quintana. Quintana may want to go for the stage victory here, Sean, but with 2 men up ahead of him in the GC here, he's not liable to make much back in terms of overall. No, although if he does go in the attack, 2 kilometers from the finish and really, powers it on to the finish, he could take a lot of that time back, but, the time he lost yesterday over 2 minutes, it's going to be very difficult. So maybe he's just making the calculation, play the waiting game and go for a stage victory. Grifko in trouble. Forced to come to the front, he feels to do some work here. Richie Port, that's a massive attack. He's churning that gear around now. And Talansky once again having the first real pressure. And TJ Van Garderen too looks as though he's worried about this attack. I'm not surprised he's worried. As there goes Quintana, the other explosive rider in the group. Is he going to go after Richie Port? Can he catch him? Maybe it's too big a gap now. As Spilak, who looked comfortable on that little dig that he put in, gets onto the wheel of Quintana. Now these guys are just fighting for the scraps now, I'm afraid.
maybe a little more, 15 seconds I guesstimate, and then another 10 seconds in the bag for winning the stage. Richie Porte of Sky, who had to play the supporting role to Bradley Wiggins in the Paris-Nice race last year, is coming home to take this victory up the Montagne de Lure, get an extra 10 seconds in the bag, take over the race leadership, and looking very comfortable indeed. Richie Porte takes the win. Now the clock begins to tick. What are they doing? Stop looking at each other. It's going to go out the back door if you're not very careful, because that man, Richie Porte, is a very, very good time trialist. 17, 18, 19 seconds coming up for Dennis Menchoff. So well over 20 seconds of an advantage, Sean. 26, 27. And Talansky finally goes for the final sprint to the line and a few bonus seconds. They blew it, Sean. They blew it. Yes. Sat in 10th place overall, 32 seconds behind the race leader, Sosa from Movistar, the defending champion. And then another searing attack from the Colombian, the former Vuelta winner and the Giro d'Italia champion, and winner of this race back in 2020 with 3 kilometers to go, accelerated away from a fading Julian Alaphilippe. But Sosa, in the meantime, was bringing back the world champion, who was in all sorts of distress but still fighting every at the front. It was this man, the Colombian from Arkea Samsic. He knows how to win in Provence. He loves this area, and he was absolutely flying up the finishing climb. Nairo Quintana sealed the victory atop the Montagne de Lure for his Arkea